We zijn vandaag in Oostburg bij de burcht in aanbouw. Wij mochten bij de onthuldiging zijn van de eerste steen. Vindt u het een eer om deze plaquette neer te leggen? Een eer, wat is een eer? Het is, ik denk dat het goed is voor de bewoners om iets te hebben waarmee ze kunnen herinneren van we hebben hier gewoond, we hebben in Breskens gewoond en nu zijn we weer terug. En daar gaat die plaquette ook over. En waarom is dit een goede plek om dit complex neer te zetten? Ik denk dat de bewoners die hier naartoe komen, zijn bewoners die ouder zijn, die graag dicht bij het centrum willen wonen, die graag voorzieningen om zich heen hebben waarbij ze comfortabel kunnen leven. En dat is denk ik een belangrijke oplossing voor ze. Wie bent u en wat heeft u aan het project gedaan? Mijn naam is Jolanda de Jong en ik ben de bestuurder van Warmande. De burcht in Breskens is een van de panden van onze organisatie en daarvoor wordt nieuwbouw gepleegd. Onder andere in Oostburg. Er wordt een nieuwe burcht gebouwd. En wat voor veranderingen vinden plaats voor de bewoners? De grootste verandering is dat de burcht in Breskens een verzorgingshuis is, nog echt oud. En dat nu naar de toekomst toe alles scheiden wonen zorg wordt, zoals dat heet. Dus mensen gaan thuiszorg krijgen. Het zal wel zo zijn dat wij 24 uur in het gebouw aanwezig zijn. Ja. Gaat alles volgens planning met dit project? Op dit moment loopt in ieder geval alles in hoofdlijn volgens planning. Door de weersomstandigheden in ieder geval is er wel wat achterstand opgetreden. Maar die achterstand in ieder geval op dit moment is in ieder geval nog de verwachting dat we dat kunnen goedmaken. De bouw is gestart in januari dit jaar. En de verwachte oplevering die nog steeds staat is december van dit jaar. En wanneer is de opening van dit gebouw? Nou, de oplevering zoals gezegd in december van dit jaar. Dat zou betekenen dat we ook in januari kunnen gaan denken aan een officiële opening. En dan ook in ieder geval in die periode in ieder geval de bewoners straks kunnen verhuizen naar hun nieuwe appartement. En ook de zorg hun intrede kan nemen in het zorgsteunpunt. Denkt u dat de bewoners er blij mee zijn met het nieuwe gebouw? Ik denk in ieder geval dat de bewoners reikhalzend ook uitkijken naar hun nieuwe appartement. En ik denk toch in ieder geval ook een nieuwe periode in hun leven om toch een nieuwe start te maken in een zelfstandig appartement. Dus ik denk een hele spannende periode.